Dames en heren, we gaan het vandaag eens hebben over mijn neuroloog. Zeg Theo, wilde jij een lotje van mij kopen? Leon, zie je dat nou niet? Ik ben bezig. Ja, maar doe maar, hè, manneke, doe maar, hè. Maar wilde jij niet eerst een lotje van mij kopen? Leon, straks, ik ben bezig. En dat bij voor wat is dat? Ver Caritas, ver Congo. Caritas voor Congo, dat bestaat al lang niet meer in vriendschap. Ja, toen ik dat goed doel heb opgericht, bestond dat wel nog uit, Theo. En ik was daar in de tijd vrijwilliger bij de Masaya Marastam. Vind jij dat nou, Leon? Dat meen ik zeker, Theo. Ik was daar een tijdje de rechterhand van het stamhoofd Samburu Butu de 29e. Straf? Heel straf. En hoe lang heeft dat geduurd? Ah, wel, er was op een bepaald moment een misverstandje, een akkefietje, zoals wij zeggen. Ja, en dat zijn wel mannen waar je geen ruzie moet mee maken. Ja, op een bepaald moment komt die een Samburu Butu de 29e naar mij en die zegt: Leon, er is iets raars aan de hand. Eén van mijn vrouwen is bevallen. Hoeveel vrouwen had hij misschien? Maar dat is daar een hele nare meid, Theo. Dat is er een traditie bij, die mannen. Die hebben een nieuw busje. Zegt hij, één van mijn vrouwen is bevallen en dat is een blanke rosse baby. Oei, waar je eens met busje meegereden, Leon? Straks aan mijn kop er nog af. Ik zeg, Samburu Butu de 29e. Lustert die schoen naar mij. Heb ik er niks mee te maken? Die kleine, dat is een speling van de natuur. Dat is een albino. Een albino? Ja, dat vroeg Samburu Butu de 29e ook. Ja, en heb je dat dan kunnen uitleggen? Ja, ik zei hem, lustert Sam. Want heel de tijd Samburu Butu de 29e. Ja, dat snap ik, ja. Ik zei, Sam, kijk, hè. Je hebt daar een kudde schapen. Je moet naar je school kijken. Tussen al die witte loopt ook een zwarte. En wel, zo gaat dat in de natuur. Af en toe heeft de natuur een vatje. Ja, en wat zaten hem? Leon, zei hem, we gaan dat goed afspreken, hè. Ik zwaag van die kleine, ga van dat schaap. Oké?